Het was 3 uur 's nachts. Mijn telefoon ging af. Mijn man belde vanuit Kharkiv. Hij zei: de bommen zijn dichtbij. Neem onze dochter en ga. Nu. Mijn man belde ook, maar anders. Hij zei: ik heb een baan in Nederland. We gaan verhuizen. En ik dacht: Nederland? Waar is dat precies? 2 telefoontjes. 2 levens die veranderden. Welkom bij Step by Step. Ik ben Bram en vandaag heb ik 2 bijzondere vrouwen in de studio. 2 culturen, 2 religies, 1 land en de vraag: wie heeft het moeilijker? Als je dit kanaal nog niet volgt, doe dat nu. Druk op abonneren en schrijf in de reacties waar jij vandaan komt. We lezen alles. Laten we beginnen. Oksana, wie ben je? Ik ben Oksana, 31 jaar, uit Kharkiv, in het oosten van Oekraïne. Ik ben programmeur. Ik leidde een team van 10 mensen. 3 jaar geleden vluchtte ik met mijn dochter naar Nederland. Mijn man kon niet mee. Mannen mogen het land niet verlaten. Ik ben orthodox christen, niet streng. Ik ga niet elke zondag naar de kerk, maar mijn geloof geeft me kracht. Vooral op de moeilijke avonden. En er zijn veel moeilijke avonden. Elif? Ik ben Elif, 28, grafisch ontwerper uit Istanbul. Ik had mijn eigen studio. Klanten, projecten, een leuk leven. Mijn man kreeg een baan als ingenieur in Eindhoven en ik volgde hem. Ik ben moslima. Ook niet streng. Ik draag soms een hoofddoek, soms niet. Ik vast tijdens de Ramadan, maar ik verplicht het niemand. Mijn geloof is van mij. Het is privé. Het is niet iets waarover ik me hoef te verantwoorden. Dus Oksana moest vluchten. Elif koos voor het avontuur. 1 is orthodox, die ander moslima. Allebei gelovig, allebei modern. 2 compleet verschillende routes naar hetzelfde land. Jullie eerste dag in Nederland, Oksana. Maart. Koud. Mijn dochter was 5. We kwamen met de trein uit Polen. 2 koffers en een rugzak. Op het station stonden vrijwilligers met bordjes in het Oekraïens. Een vrouw gaf mijn dochter een knuffelbeer. Ze drukte hem vast. Ze heeft hem nog steeds. Ze brachten ons naar een sporthal. 30 gezinnen op matrassen. Kinderen huilden. Moeders belden. Ik lag op mijn matras en bad. Stil. In mezelf. Heer, bescherm mijn man. Bescherm mijn moeder. En geef mijn dochter een toekomst. 3 weken sporthal. Toen een gemeentelijke opvanglocatie. Na 6 maanden een eigen woning. 40 vierkante meter. Klein, maar van ons. Elif? Mijn man haalde me op van Schiphol. Hij had een appartement in Eindhoven, mooi, warm, met een plant die hij niet had water gegeven. Typisch. De volgende ochtend ging hij naar zijn werk en ik was alleen. Ik wilde brood kopen. Ik vond een bakker. Ik wees naar een brood. De vrouw zei iets. Ik begreep niets. Ze werd ongeduldig. Ik betaalde en liep naar buiten. En ik huilde. Op straat. Vanwege brood. Maar het was niet vanwege het brood. Het was omdat ik besefte, zonder taal ben ik niets. Ik gaf les over typografie en kleurtheorie. En hier kon ik niet eens brood kopen. Dat ken ik.
Je bent volwassen. Je bent slim, maar hier ben je als een kind. De Nederlandse taal. Hoe was dat? De G. Die klank bestaat niet in het Oekraïens. Het klinkt alsof je je keel schraapt. Mijn dochter lacht om mijn G. En die, het. Waarom heeft een tafel een geslacht? In het Turks hebben woorden geen geslacht. Geen hij, zij, het. Alles is o. En dan kom ik hier. De stoel, het meisje, de zon, het huis. Waar is de logica? Er is geen logica, eerlijk gezegd. Maar wat is jullie lievelingswoord? Gezellig. Dat woord bestaat in geen andere taal. Het betekent alles tegelijk. Warm, fijn, samen, kaarsen, koffie, thuis. Lekker. Nederlanders gebruiken het voor alles. Lekker eten. Lekker weer. Lekker fietsen. Je kunt zelfs zeggen lekker belangrijk en het betekent het tegenovergestelde. Waanzin. En het moeilijkste woord? Aangesloten. 30 keer geoefend voor een telefoongesprek met de gemeente. Een huurtoeslag. Weet tot vandaag niet of ik het goed uitspreek. Spelletje. Waarheid of mythe. Oekraïners eten elke dag borst eshait. Bijna waar. Mijn oma maakte het om de dag. En ze zegt, als je borstsjeet niet goed is, ben je geen echte Oekraïense. In Turkije drinkt men 10 kopjes thee per dag. Onderschatting. Mijn vader. 20 minimum. Bij de kapper thee. Bij de tandarts eerst thee. Bij de begrafenis thee. Nederlanders eten alleen brood met kaas. Helaas waar. In Turkije is het avondeten warm, vers, samen, hier, brood, kaas, hagelslag, klaar. Mijn buurvrouw zei, vanavond eten we een broodje. Ik dacht, alleen een broodje. Als avondeten. In Oekraïne is dat ontbijt. Turkse en Oekraïense vrouwen mogen elkaar niet. Totale mythe. Oksana en ik hebben elkaar een uur geleden ontmoet. En ik mag haar nu al meer dan sommige vriendinnen die ik 10 jaar ken. In Nederland heb ik vriendinnen uit de hele wereld. Dat is het mooiste aan dit land. Grootste cultuurschok. De stilte. In Oekraïne is het altijd luid. Hier is het stil. Op zondag doodstil. Ik dacht, is er iets gebeurd? Waar zijn alle mensen? En de afvalregels. Ik gooide plastic in de verkeerde bak. Mijn buurman schreef me een briefje. Een briefje. Vanwege plastic. De directheid. In Turkije zeggen we nooit nee. Alles is misschien. Hier zeggen mensen, nee, dat past niet. In het begin dacht ik onbeleefd, nu denk ik eerlijk. En de fietsen. In Istanbul fietst niemand. Hier fietsen oma's van 80 door de regen. Nu fiets ik elke dag. En ik bel als iemand in mijn fietspad loopt. Ik word Nederlands. Koffie. In Oekraïne nodigen we 3 keer uit. Kom eten. Nee. Kom eten. Nee. Kom eten. Goed. Hier zeggen ze 1 keer, wil je koffie? Als je nee zegt, krijg je geen koffie. Dat klopt. Wij vragen 1 keer, wij geloven jullie. Jullie zijn allebei gelovig.
Elif is moslima, Oksana is orthodox christen. Hoe is dat in Nederland? Ingewikkeld. Nederland is een seculier land. Veel Nederlanders zijn niet gelovig en sommigen begrijpen niet waarom ik wel gelovig ben. Als ik zeg dat ik vast tijdens de Ramadan, vragen ze, maar waarom? Is dat niet ongezond? En ik leg het graag uit. Ramadan is niet alleen niet eten. Het is reflectie. Het is dankbaarheid. Het is stilstaan bij wat je hebt. Na zonsondergang eten we samen. Met familie, met vrienden. Het is het mooiste moment van het jaar. Maar ik verplicht het niemand. Mijn man vast niet altijd. Dat is oké. Geloof is persoonlijk. Het is tussen mij en God, niet tussen mij en de buurman. En jij, Oksana? In Oekraïne is het orthodoxe geloof overal. Kerken, iconen, feestdagen. Hier in Nederland mis ik dat. Er is een Oekraïens-orthodoxe kerk in Rotterdam. Ik ga soms, niet elke zondag, maar op de belangrijke momenten. Kerst, Pasen en als ik kracht nodig heb. Vorig jaar met Pasen had ik paasbrood gebakken. Pascha noemen we dat. Ik bracht een stuk naar mijn Nederlandse buurvrouw. Ze had nog nooit paasbrood geproefd. Ze vond het heerlijk. En ze vroeg, wat vier je eigenlijk? En toen legde ik het uit. Dat is integratie voor mij. Niet je geloof verbergen, maar het delen. Met een stuk taart en een verhaal. Precies. Ik breng burek naar mijn buurvrouw. Oksana brengt pascha en de buurvrouw brengt stroopwafels. Zo leer je elkaars wereld kennen. Dat is mooi. Geloof als brug in plaats van muur. Werk. Oksana, jij mag meteen werken door de richtlijn tijdelijke bescherming. Ja. Oekraïners mogen werken zonder werkvergunning. Na 4 maanden had ik werk via een uitzendbureau. In een magazijn. Dozen sorteren. Ik ben programmeur. Ik leidde een team. En hier sorteerde ik dozen. Bijna de helft van de werkende Oekraïners werkt via uitzendbureaus, in magazijnen of de horeca. Het maakt niet uit wat je opleiding is. Zonder Nederlands is er geen ander werk. Elif? Mijn diploma wordt niet zomaar erkend. Nuffic moet het beoordelen. Dan aanvullende cursussen. Ondertussen werk ik parttime als barista. Ik maak koffie, terwijl ik vroeger merken en websites ontwierp. Het is niet het werk dat pijn doet. Het is het gevoel dat je talent niet wordt gezien. Dat je wordt beoordeeld op je taal, niet op je capaciteiten. We hebben berichten. Ahmed uit Rotterdam. Elif, begreep je familie waarom je naar Nederland ging? Mijn moeder vond het spannend, maar steunde me. Ze zei, ga, ervaar de wereld. Mijn vader was stiller. Hij dronk zijn thee en zei, als je gelukkig bent, ben ik gelukkig. Maar ik zag aan zijn ogen dat hij me liever thuis had gehouden. Mijn moeder was vorig jaar bij mij, 3 weken. Ze zag de parken, de fietsen, de orde. Ze zei, ik begrijp het. Maar kook vaker Turks, je wordt te Nederlands. Katja uit Amsterdam. Oksana, hoe leg je aan je dochter uit waarom papa er niet is? De moeilijkste vraag. Mijn dochter is 8. In het begin zei ik, papa moet werken. Maar ze vroeg door.
Waarom werkt papa niet hier? Is papa in gevaar? Ik kon niet liegen. Ik zei, in ons land is oorlog. Papa past op ons huis. Als de oorlog voorbij is, komt hij naar ons. Soms 's avonds zegt ze, mama, ik mis papa's stem. Dan bellen we hem. Hij zingt een liedje in het Oekraïens en ze valt in slaap. Oksana, bedankt dat je dat deelt. Nog een bericht. Tom uit Gent schrijft. Wat is het vreemdste dat jullie in Nederland hebben meegemaakt? Verjaardagen. In Nederland feliciteren ze niet alleen de jarigen. Ze feliciteren iedereen. Gefeliciteerd met je man. Gefeliciteerd met je moeder. Gefeliciteerd met je buurman. Iedereen wordt gefeliciteerd behalve de kat. En de tractatie op school. Mijn dochter werd 8. Ik moest trakteren. Niet de school trakteert jou. Jij trakteert de school. Ik maakte Oekraïense koekjes. De kinderen vonden ze lekker. De juf vroeg het recept. In Turkije is de jarige degene die ontvangt. Hier is de jarige degene die geeft. Je geeft taart, je geeft koffie, je geeft alles. De Nederlanders hebben een systeem bedacht waarbij je op je eigen verjaardag werkt. Leer me een woord. Elif? Keyif. Het gevoel als je niets hoeft te doen en gewoon geniet. Thee, raam, geen plan, geen haast. Dat is keyif. Nederlanders kennen het niet. Ze moeten altijd iets doen. Oksana? Tosca. Diepe pijn in je hart als je iets mist dat je misschien nooit meer zult hebben. Je thuis, je kindertijd, de stem van je oma. Tosca betekent ook, je hebt lief gehad. En mijn woord, uitwaaien. Naar buiten gaan en de wind door je haar laten waaien. Alleen in het Nederlands. Met dit weer heb je dat elke dag, of je wilt of niet. De laatste SMS van jullie moeder. Voorlezen en vertalen. Mijn moeder schreef gisteren in het Turks. Kizim bugün yedin. Dat betekent, mijn dochter, wat heb je vandaag gegeten? Elke moeder ter wereld vraagt hetzelfde. Mijn moeder schreef vanmorgen om 6 uur. Ze slaapt slecht. In het Oekraïens. Sonechko. Ja v porjatku. Neeg viljusja. Zonnetje, het gaat goed met me. Maak je geen zorgen. Terwijl zij degene is die sirenes hoort. Moeders zijn overal hetzelfde. Ze willen weten of je hebt gegeten. En ze zeggen dat alles goed is, ook als het dat niet is. Wat missen jullie het meest? Istanbul. Het lawaai. De Simit-verkoper. De katten. De Bosporus bij zonsondergang. En de tomaten. Nederlandse tomaten smaken naar water. Turkse tomaten smaken naar zon. Mijn moeder, ze is 60. Woont alleen in Charkiv. Elke nacht stuurt ze. Ben in de kelder. Alles goed. Dat houdt me 's nachts wakker. Waarom ben ik veilig en zij niet? En de geuren. Ik mis de geur van mijn appartement in Charkiv. Het klinkt raar, maar elke woning heeft een geur. Mijn woning rook naar koffie, naar mijn moeders parfum, naar de boeken op de plank. Hier ruikt alles naar schoonmaakmiddel en regenjassen.
Ik mis de spontaniteit. In Turkije belt mijn vriendin om 8 uur 's avonds en zegt: ik kom nu. En ze komt, met eten, zonder plan. Hier moet je 2 weken van tevoren een afspraak maken om koffie te drinken. Met een agenda. Wie drinkt koffie met een agenda? Mijn situatie is anders. Ik ben vrijwillig gegaan. Mijn familie is veilig. Ik heb geen recht om te klagen. Jawel, heimwee is heimwee. De pijn is anders, maar hij is echt. De Nederlandse bureaucratie. Sami uit Den Haag wil weten. Wat is het ergste? Het BSN. Zonder BSN kun je niets. Geen bankrekening. Geen zorgverzekering. En de eerste afspraak bij de gemeente over 6 weken. De brieven. Elke dag een brief. Belastingdienst, gemeente, zorgverzekeraar. 30 regels ambtelijk Nederlands. Dat is geen taal, dat is een code. Nederland is het land van de wachtlijsten. Diploma erkennen? Wachtlijst. Huisarts? Wachtlijst. Woning? Wachtlijst. Maar alles werkt wel. De trein komt, de brief komt, de toeslag komt. Traag maar zeker. Een moeilijke vraag. Discriminatie meegemaakt? Op een sollicitatiegesprek vroeg de vrouw: hoe lang bent u van plan te blijven? Ze stelde die vraag niet aan de Nederlandse kandidaten, alleen aan mij, vanwege mijn naam en accent. En soms op straat, als ik een hoofddoek draag en Turks bel met mijn moeder, kijken mensen, niet boos, maar ze kijken, alsof ik iets verkeerds doe. Bij mij is het subtieler. Ik zie er Europees uit. Blond. Niemand ziet dat ik buitenlands ben. Tot ik praat. Dan horen ze mijn accent. En soms verandert de houding. Bij het U, W, V, koud. Geïrriteerd, alsof ik een last ben. Ik dacht, ik ben programmeur. Ik heb gestudeerd. En hier word ik zo behandeld. We hebben iets luchtigers nodig. Eerste week. Ik maakte börek voor mijn buurvrouw. Turks gebak met kaas. Ik klopte aan. Ze deed open. Ik gaf de börek. Ze zei: dank je. Deur dicht. Geen thee, geen gesprek. In Turkije had ze me een uur vastgehouden. Na 12 maanden drinken we nu elke vrijdag koffie samen. Het duurde een jaar om door die deur te komen. In de Nederlandse les wilde ik zeggen, ik heb het warm. Maar ik zei, ik ben lekker. De hele klas lachte. Mijn lerares werd rood. Dat vergeet ik nooit meer. Klassieke fout. En in de Efteling. Mijn dochter wilde naar de Python. Ik dacht, een slang bekijken. Het was een achtbaan. Ik heb geschreeuwd. In het Oekraïens. De hele rij hoorde me. Bij mij in de supermarkt. Ik wilde kippensoep kopen. Maar ik kon het woord niet vinden. Dus ik deed na. Bij de kassa. Ik deed de kip na. Met geluid. Tok, tok, tok. De cashier keek me aan. De mensen achter mij lachten. Maar ze begreep het. Ze wees naar de soep. Ik kocht 3 blikken. Tok, tok, tok. Dat is de beste manier om Nederlands te leren. Met geluidseffecten. En Koningsdag. Niemand had me gewaarschuwd. Ik ging naar buiten en alles was oranje. Alles.
De mensen, de kleren, de grachten, de biertjes. Ik dacht, wat is er aan de hand? Is dit een festival? Een protest? Een ziekte? Bij mij was het Sinterklaas. Mijn buurvrouw gaf mijn man een gedicht met rijmwoorden over zijn Nederlandse fouten. Hij moest het voorlezen voor iedereen. Hij werd zo rood als een tomaat. Dat is Nederland. We schrijven gedichten om je belachelijk te maken. Met liefde. Hoe verandert een relatie als je verhuist? Mijn man wordt steeds Nederlandser. Op tijd. Direct. Plant alles. Ik zeg, je bent niet meer de man met wie ik trouwde. Hij zegt, ik ben efficiënter. Wij noemen dat koud. Een relatie op afstand is een plant zonder water. Ze leeft, maar ze groeit niet. Soms maken we ruzie over niets, omdat 3 jaar lang is. Maar het houdt stand, omdat we het elke dag actief willen. En het moeilijkste, hij vertelt me niet alles. Hij wil me niet ongerust maken. Maar ik hoor het aan zijn stem. Als er weer bommen zijn gevallen. Als een vriend is gewond. Hij zegt, alles goed. En ik weet dat het niet zo is. Net als mijn moeder. En wij maken ruzie over eten. Mijn man is gewend aan mijn kookkunst, maar hier werk ik de hele dag en 's avonds ben ik moe. Hij zegt, kunnen we niet gewoon bestellen? En ik zeg, in welk Turks gezin bestellen ze eten? Mijn moeder zou flauw vallen. Eten als strijdpunt. Universeel. Wat heeft jullie het meest veranderd? Zelfstandigheid. In Istanbul had ik altijd iemand. Mijn moeder, mijn vriendinnen. Hier moet ik alles alleen. De eerste keer alleen naar de huisarts. De eerste keer alleen een brief van de Belastingdienst begrijpen. Elke eerste keer was eng. Maar elke eerste keer maakte me sterker. En ik heb geleerd dat geduld een superkracht is. Geduld met de taal. Geduld met het systeem. Geduld met mezelf. Ik heb geleerd om alleen te zijn. Niet eenzaam. Alleen. In Oekraïne had ik altijd iemand om me heen. Hier moest ik leren om met mezelf om te gaan. En met de stilte. En ik heb geleerd dat geld niet alles is. Ik verdien hier meer dan in Oekraïne. Maar ik ben niet gelukkiger. Geluk zit in mensen. En de meeste mensen die mij gelukkig maken, zijn ver weg. Maar ik vind ook hier nieuwe mensen. Mijn buurvrouw met haar soep. Mijn lerares, Elif, die naast me zit. Oksana, je dochter groeit op in Nederland. Ze spreekt nu beter Nederlands dan Oekraïens. Haar vriendinnetjes zijn Nederlands. Ze zingt Nederlandse liedjes. En soms zegt ze, mama, spreek Nederlands. En dan breekt mijn hart. Ik kook Oekraïens. Ik spreek Oekraïens. We vieren orthodoxe feesten. Ik vertel haar over Charkiv, over oma, over papa, zodat ze niet vergeet. Ik heb nog geen kinderen, maar ik wil dat ze Turks spreken. Dat ze weten wat een bazaar is. Dat ze de recepten van mijn moeder kennen. En dat ze op vrijdagavond met mij samen koken. Zoals ik deed met mijn moeder. Maar ik wil ook dat ze gewoon Nederlandse kinderen zijn. Zonder uitleg. Zonder excuses. Kinderen die toevallig een Turkse moeder hebben. Wat is het beste aan Nederland? De veiligheid.
In Istanbul was ik bang 's nachts. Hier loop ik om middernacht naar huis. En de natuur, het Veluwezoom. Ik had niet verwacht dat Nederland zo groen kon zijn. De fiets. In Charkiv fietste niemand. Hier fiets ik elke dag. Mijn dochter fietst naar school met een roze bel. Dat is vrijheid. En het zorgsysteem. Alles is geregeld. Behalve het eigen risico. €385. Snelle ronde. Het weer. Grijs. Altijd grijs. In Istanbul 300 dagen zon. Hier 300 minuten zon. Na 3 jaar ben ik immuun. Ik zie de zon en schrik. Nederlands eten. Frikandel. Ik schaam me. Zeg het niet tegen mijn moeder. Stroopwafels. Mijn dochter eet er 3 per dag. Nederlandse gewoonte die jullie het minst begrijpen. De agenda. Nederlanders plannen alles. Koffie met een vriendin. Agenda. Borrel met collega's. Agenda. Spontaan afspreken bestaat niet. Ik miste mijn buurvrouw vorige week. Ze woont naast me. Maar ze had geen plek in haar agenda. 3 zoenen. In Oekraïne geven we 2 zoenen. Hier zijn het er 3. En soms weet je niet wanneer het stopt. Je gaat links, zij gaat links. Botsing. Elke keer weer. Dat gaat zelfs bij Nederlanders fout. Bericht van Yara uit Antwerpen. Hoe zijn jullie Nederlandse buren? Mijn buurvrouw Claudia is nu mijn vriendin. Maar het duurde een jaar, een heel jaar. De eerste maanden was het alleen. Hoi en deur dicht. Na 6 maanden, hoi, mooi weer vandaag, deur dicht. Na 8 maanden, hoi, wil je een kopje koffie? Dat was het doorbraakmoment. Nu drinken we elke vrijdag koffie. Zij brengt appelgebak. Ik breng beurek. En we praten over alles. Over haar kleinkinderen, over mijn werk, over het weer. Altijd over het weer. Mijn buurvrouw is een mevrouw van 70. Mevrouw Jansen. Ze bracht me soep toen mijn dochter ziek was. Ze gaf me uitleg over afval scheiden. Ze leerde mijn dochter het Nederlandse woord voor vlinder. En vorige maand kwam ze naar onze deur met een zelfgemaakte verjaardagskaart voor mijn dochter, met een tekening van een vlinder. Mijn dochter heeft die kaart op haar muur geplakt, naast de foto van haar papa. Mevrouw Jansen, de held van dit verhaal. Als alles perfect zou gaan, hoe ziet jullie leven er over 5 jaar uit? Ik heb mijn eigen ontwerpstudio in Eindhoven. Internationale klanten. Ik spreek vloeiend Nederlands. Mijn man en ik hebben een huis gekocht, met een tuin en een kat. En mijn moeder komt elke zomer 3 weken logeren. En op vrijdagavond kook ik voor mijn buurvrouw Claudia. Turks, met verse tomaten, uit Turkije, geïmporteerd. Want Nederlandse tomaten accepteer ik niet. Over 5 jaar is de oorlog voorbij. Mijn man is hier. Mijn moeder is hier. We wonen in een huis in Rotterdam. Niet 40 vierkante meter. Een echt huis. Met een kamer voor mijn moeder. En een kamer voor mijn man. Ik werk als programmeur. In het Nederlands. Op mijn niveau. Mijn dochter spreekt 3 talen. Oekraïens, Nederlands en Engels. En ze fietst nog steeds met die roze bel. Maar dan naar het gymnasium.
Dat zijn mooie dromen. En ik hoop dat ze uitkomen. Dromen zijn het enige dat niemand van je kan afpakken, zelfs niet in een oorlog. Moet je je volledig aanpassen. Nee, taal leren, regels begrijpen, wetten respecteren. Maar je hoeft niet te worden als de Nederlanders. Je kunt Turks koken, op vrijdag bidden en toch een goed onderdeel van deze samenleving zijn. Ik denk dat je meer moet doen. De cultuur begrijpen. Waarom ze direct zijn. Waarom ze afval scheiden. Waarom ze om 5 uur stoppen. Als je dat begrijpt, begrijp je het land. Maar ik wil geaccepteerd worden zoals ik ben. Zonder taal en zonder kennis van de regels ben je geïsoleerd. Jullie hebben allebei gelijk. Het is een spectrum. Jullie kenden elkaar niet voor vandaag. Wat hebben jullie gemeen? Alles. We begrijpen allebei hoe het is om de taal niet te spreken. Om je diploma niet erkend te krijgen. Om 's avonds alleen thuis te zitten. En we begrijpen allebei het gevoel dat niemand je echt begrijpt. Wij begrijpen elkaar beter dan wie dan ook. Na deze uitzending gaan we koffie drinken. Met Turkse thee en Oekraïense borscht. Deal. Blijven jullie? Ik blijf. Voorlopig. Mijn man heeft werk. Ik bouw iets op. Maar een deel van mij zal altijd in Istanbul zijn. Bij mijn vader. Bij zijn thee. Ik ga terug. Als de oorlog voorbij is, meteen. Maar mijn dochter is 8. Als de oorlog nog 2 jaar duurt, is ze 10. Ze spreekt dan beter Nederlands dan Oekraïens. Is het eerlijk om haar weg te rukken? Dat is de vraag waar ik elke dag mee wakker word. Jullie advies voor nieuwkomers, 1 zin. Leer de taal meteen. Alles begint bij de taal. Wees niet bang om hulp te vragen. Nederlanders helpen graag. Maar je moet vragen. En mijn advies. Heb geduld met ons. We zijn soms koud, soms direct. Maar als je ons een kans geeft, kun je goede vrienden vinden. Oksana, Elif, bedankt voor jullie eerlijkheid, voor jullie verhalen. En bedankt dat jullie hier zijn. Bedankt Bram. En bedankt aan iedereen die heeft geluisterd. En aan iedereen die nu alleen zit en zich afvraagt of het beter wordt. Het wordt beter. Niet morgen, maar het wordt beter. Dit was Step by Step. Abonneer je, deel deze uitzending. Tot de volgende keer. Doei. Doei. Doei!